blijft voorlopig koud voor de tijd van het jaar, want gewoon maar zo'n die temperaturen staat tussen de 17 en 19 graden lissen maar toe daar. Joen en vannacht een waartype mooi flink opklarings en vrij rustig maar. Ik nog wel wat bewolking. 5 tot 9 graden de hoogste temperaturen op de eiland en de lagere temperaturen in het oosten en het zuidoosten. De wind zwak of matig uit het noordwesten naar het noorden. Dan terug naar morgen en daar met een positief karakter, want de zon is erbij, het blijft droog en er is ook wel eens even wat bewolking. De temperaturen blijven natuurlijk achter bij wat gewoon is voor de tijd van het hier, 14 of 15 graden. En de wind zwak of matig, meestentijds uit het noordwesten naar. In de nacht staat er gewoon meer bewolking en dus hoer op het waar van sneeuw. Vanuit het zuidwesten naar meer en meer bewolking. In het watergebied misschien eerst nog een beetje zinnen. En verder staat er gewoon kans op rein en lichte rein. Dus een wierte dag, vooral letter op de dag. En de temperaturen 14 graden, maar 14 graden mag zeggen. En de wind komt snel uit noord, noordoost, ontoost en die is zwak of matig. Zeggen we vooruit naar Manje, Tiese en Waasje, dan rennen die temperaturen staan gewoon op. Dan is dan 16, 17 graden op Tiese en Waasje en misschien Waasje wel 18 graden op plakken. En dat is dan hoger als deze dagen. Vierders nog altijd een kans op een aantal buien. Dus houdt het net over. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.